Evie, ben je de boodschap aan het opruimen? Ja. Ja? Oh ja, oh. Heb je daar nou? Komt hij. Oh, het ging makkelijk. Evie, waar ben je? Dat wordt gezellig, hè, Eve? Ja. Hé, hey, we moeten er stiekem filmen, anders gaat ze huilen. Moet ze dan weer de camera verpakken? Oh jee. Oh, wat doe je? Oh, gelukkig zit hij nog geen dicht, hè? Zit er nog een plakje overheen? Evie, ben je de boodschap aan het opruimen? Ja. Ja? Gaat het goed? Ja? Ga je zo'n broodje eten? Nee. Wij hebben dus laatst deze avocadosnijder gekregen van Bol. En die gaan we dus natuurlijk even uittesten. Dus ik ben benieuwd hoe die werkt. Want je zou er dus mee de avocado kunnen opsnijden, de pit kunnen weghalen en dan ook nog meteen in reepjes snijden. Dus ik ben heel benieuwd hoe die werkt. We hebben er dus twee extra gekregen. Dus laat hieronder een reactie achter waarom jij deze avocadosnijder zou willen. En dan gaan we twee winnaars kiezen. Dus ik ben heel benieuwd. Waar is die? Hij is nog wel. We gaan nu proberen in de pan te doen, oké? Niet naar het vallen! Het is vandaag nog steeds dinsdag. En nu heb ik het stokje in de keuken even overgenomen, zoals je ziet. Kijk maar. Recept nummer 3. Het wordt een hele lekkere maaltijdsoep. Met, zoals je ziet, eerst een gesnipperd uitje. Dan komt er nog wat tomaten gedoe bij. En kip. En pasta. Tomatengedoe. Is daar wat mis mee? Dus dat wordt denk ik heel erg lekker. Ik heb in ieder geval heel erg zin om te gaan proeven. Even de tomatenpuree meebakken. Een minuutje. Het is om een beetje te ontzuren, heb ik me ooit eens laten vertellen. Dus, want ja, het is ook wel zo. Want als je echt tomatenpuree zo eet, dat hebben we eerder wel eens gedaan met lasagne en... van een soort pizza broodjes, het is toch altijd erg zuur. Dus de truc is even een minuutje meebakken. Oké, laat eens even zien. Dit is hem hoor. Ja. Ja, de avocado snijden. We mogen er dus ook nog 2 weggeven, toch? Maar ja, eerst maar eens even kijken hoe die werkt. Kijk eens even, daar gaat hij, hè. Oké, er zit dus een mesje op. Hallo. Je mag best het snijplankje eronder doen. Dat is wat zoals, dat het zo scherp is. Lijkt wel zo'n plastic, toch? Ja. Yeah. Ja, open. Oké, dan kun je hiermee de pit verwijderen, dus. Hoe dan? Oh ja, oh. Heb je daar nou? Komt hij aan. Oh, dat ging makkelijk. En dan hiermee schraap ik zo door de bodem. Even kijken, en hoe doen we dit? Oh ja, kijk. Hier zie je het op het plaatje. En dan snijdt hij dus meteen de plakjes. Ja. Nog even de andere. Hatsakee. Nou, nou ja, makkelijk. Het is eigenlijk best handig. Ja, ik dacht eigenlijk wat een onzin. Hey. Hey. Wat doet de koe? Wat doet de koe? Ja, dat is het plakje, hè? Ja, zo. Wat is dat? Oh. Is dat voor in je keukentje? Zullen we hem openmaken? Graag. Maar Evie is er even niet, dus we kunnen even filmen. Ze is even aan het slapen. Jurrit is hier bezig met haricot vintjes met spek. Ja. Kaasfondue pannetjes zijn daar al klaar. De tafel.
Nou, niet helemaal klaar. We moeten nog meer borden. Maar de vaatwas staat ook even te draaien. Zodat we die even uit de vaatwas kunnen halen. Zo. En ja, chocoladeballetjes zijn ook al klaar. Dat zijn mijn balletjes, hè? Ja. Weet je, we hadden net even een leuke foto gemaakt hè, voor Instagram en zo, voor de website. Met z'n vieren. En dat was wel grappig, want we maakten een foto en daar stond nog vrolijk op. En 2 seconden later maakte ik een foto en toen... Ze waren allemaal aan het huilen. Was het allemaal aan het huilen. Hier, kruidenboter maken. Ik heb precies 1 spekje tekort. Oh, nou, moet je even het koelkast, er ligt nog meer spek. Ja, of is het gewoon... Nee, joh, gewoon doen. Dat wordt gezellig, hè, Eve? Ja. Hey. Kun je niet wachten tot we gaan eten? Nee, hè? Je wordt een beetje ongeduldig, hè? Maar kijk. Ja? Dus dit staat er aan tafel. Oh, even snel. Hier zijn nog aardappeltoefjes, haakballetjes. Haricots met spek. Hebben we hier nog de stoofperen? Hè? Volgende is klaar. Oké, het is vrijdag. We hebben alweer een tijdje niks gefilmd, volgens mij. Ook van de kerstdagen hebben we niet echt iets gefilmd, toch? Of wel? Nou, ik weet het niet. Nou, komen we in ieder geval nog op terug? Want we zijn nu eventjes, althans, ik ben eventjes aan het koken alweer. Bakken moet ik eigenlijk zeggen, hè? Namelijk pannenkoeken. Even de eerste pannenkoek. En dat gaat er zo te zien in als zoete pannenkoek. Oh. Zo slecht, hè. Is die volgende al klaar? De volgende is ongeveer klaar. Maar we kunnen de laatste tijd iets minder goed filmen, omdat Evie dan elke keer de vlogcamera pakt. En begint te mekkeren. Dus eigenlijk doen we het dan niet. Dus het moet natuurlijk geen reden zijn. Maar, nou, ik dacht dus net dat de pannenkoeken in de smaak vielen bij Evie, maar na een paar hapjes was het alweer klaar. Dus we proberen nog even een andere variant, maar volgens mij is ze niet zo dol op pannenkoeken. Al was ze sowieso een beetje lastig aan het doen de laatste tijd met eten, s'avonds. Overdag eet ze heel goed, s'avonds is het nog steeds een beetje lastig. Hallo allemaal, ik vind niks in de keuken. Nee, zeg even zitten wat lekker aan het drinken, nu wil ze een croissantje aan het eten. Oh, weer strubbellen. Ik ga deze wraps, ik zal het even laten zien. Nu in de oven schuiven. Het is 6:10. Lekker geel, maar het zijn wraps met kip, paprika, ui, tomatenspul eroverheen en kaas. Dus dat ga ik nu even in de oven schuiven. Hallo, hallo. We kunnen weer even filmen, want... Het is alweer 3 weken. Even is het niet, dat is onzin. Ik heb 2 dagen geleden nog wat gefilmd, hoor. Wat heb je gefilmd dan? Ja, gewoon even een stukje over het eten. Maar goed, even is het niet, dus we kunnen even rustig wat filmen. We zijn aan het werk. Ik ben 4 recepten aan het maken, tenminste... Ik ga er 4 maken, ik heb er net 1 af, ik ga nu verder met het volgende. En wat heb jij, wat ben jij aan het doen? Ik ben een artikeltje aan het maken van de set. Oké, goed, wat heb ik? Ik heb een Mexicaanse rijstsalade gemaakt. Was niet interessant. Ja, het was niet interessant, ik denk dat het interview is weer afgelopen. Goed, wat ga ik verder nog maken? Een gerechtje ook weer met rijst met kip en espressobonen. Een gevulde courgette en... Niet interessant. Nog een pasta gerechtje. Dus ik ga nu even verder... Nou, wel interessant. Laat ik nog even een videootje, 1 receptje zien hoe je het maakt. Wat dan? Nee, een kleine kookvideo. Nou, ik laat even een klein stukje ga ik even laten zien van wat ik aan het doen ben. Maar ik kan niet alles laten zien, want dan moet je gewoon het receptje lezen straks op de site. Waarschijnlijk is het recept eerder online dan deze video, dus... Ja, maar misschien niet iedereen die de video kijkt. Ja, dat is waar. Oké, goed. Ik ga aan de slag. Dag! Oké, wat ben jij allemaal aan het doen? Het ziet er lekker uit. Een lekker gerechtje. Je moet natuurlijk wel even proeven of het ook echt lekker is. Dan pak je gewoon even zo met zo'n mesje zo. Hoe doe je dat? Ja, zo. Chaka. Zie je dat? Ja, pak dat gaat al 3 keer. Ja, 3 keer scheefsrecht, hè? Mm. Lekker? Nee. Dit gerechtje hadden we laatst per toeval eigenlijk gemaakt. Het was te erg lekker. Dacht, nou, dan kunnen we het wel even delen. En deze... Ja, nu ook de oven in, dus dat ga ik nu even doen. Oké, ik film even snel, want die kleine die zit die is aan de andere kant van de woonkamer. Ja. Die ziet het kijk wat niet. Ze heeft gedaan.
Is het te zien? Ze mapte je net met een boek. Ja, het is wel echt te zien. Ja. Goed, we hadden pizza besteld. Ik kan dus vanavond niet meer de hond hebben. Dus we gaan nu even... Waarom niet dan? Ja, mijn hoofd. Kans op duizeling plotseling. Evie heeft hier net ook de stoel verplaatst. Naar daar. Oh jee, zorgje. Oh ja, oh ja, oké. Okay. Oh, ja. Oh, ze wil wat. Goed, ik ga snel wat de pizza een stukje snijden. Nee, niet meer. Sorry, Evie. Evie, waar ben je? Ah! Ik ga bij deze de video weer afsluiten. Ik hoop dat je het een leuke video vond. Het was een beetje een mix van nog kerst en van toen we dus een beetje vrij waren. Ja, tot in het nieuwe jaar. En ja, op de ene manier hadden we eerder nog niet genoeg beelden om er een video van te maken. En was het ook nog niet gekomen om de video helemaal te bewerken. Maar goed, daar is hij. Hij is nu dus. En hopelijk vond je hem leuk. En ja, we zien je de volgende keer weer. Doeg!